Welkom bij de special van Vattenfall, het allereerste officiële warmtecafé. Dat is iets nieuws en dat heeft ook een doel. We gaan met elkaar bespreken, wat is stadsverwarming nou eigenlijk? Wat kost het? Hoe werkt het precies? Hoe worden die tarieven bepaald? Nou, dat doen we met mensen van Vattenfall zelf, maar ook met klanten van Vattenfall. Die zitten de hele uitzending bij, Niels en Marianne. Die mogen ook allerlei vragen stellen. Zo gaan we van alles behandelen. We gaan zo ook naar wat dingen kijken, wat uitleg. En misschien beginnen we daarmee, want wat is stadsverwarming nou eigenlijk precies? Ben je aangesloten op stadsverwarming van Vattenfall? Of denk je erover na om je aan te laten sluiten? Dan is het lekker warm houden van jouw huis voor ons de belangrijkste zaak. Weten hoe we dat doen? We leggen het uit. Je kunt stadsverwarming zien als een heel grote verwarmingsinstallatie. Het begint bij een bron in de buurt. Bijvoorbeeld bij een centrale op gas- of afvalverbranding. Vaak gaat het maken van stadswarmte samen met het opwekken van stroom. Maar er zijn ook bronnen die alleen warmte opwekken. Met de warmte die vrijkomt, wordt water verhit. Dat hete water noemen we stadswarmte. Via grote buizen met dikke isolatie stroomt de stadswarmte naar jouw huis. Het komt je huis binnen bij de afleverset. Hierin zit een meter die precies meet hoeveel warmte je verbruikt. De afleverset verwarmt naast jouw huis ook het water voor je keuken en badkamer, zodat jij kunt genieten van een fijne warme douche. Bij het gebruik koelt het stadswarmtewater af. Het afgekoelde water stroomt terug naar de bron, waar het opnieuw verwarmd wordt. Met stadsverwarming heb je geen gas in huis en geen HR-gasketel. Koken doe je elektrisch, bijvoorbeeld op inductie. De stadswarmte is door het gebruik van gas bij de bron nog niet volledig CO2-vrij, maar je stoot al wel een stuk minder uit dan met een HR-gasketel. In de toekomst gaan we onze CO2-uitstoot nog meer terugdringen. Bijvoorbeeld door warmtebronnen aan te sluiten die werken op warmte uit afvalwater of uit de aarde. Wil je de CO2-uitstoot van de stadsverwarming in jouw buurt vergelijken met een HR-gasketel? Dat kan op onze website. Je vindt er ook onze plannen om de CO2-uitstoot verder te verminderen. Ja, zo, daar zitten we dan. Hele goede middag voor de kijkers via YouTube die niet weten. Mijn naam is Renze. Ik presenteer normaal gesproken een talkshow over het nieuws van de dag en af en toe wat leuks erbij. Maar vandaag specialiseer ik me helemaal in stadswarmte. Ik heb zelf ook heel veel vragen. Ik heb geen stadswarmte, maar ja, waar ik woon kan dat ook helemaal niet. Dat is in het pittoreske Houten. Hier zitten we in het grote Amsterdam. Ahmed Abdisalam, jij bent de grote baas van stadswarmte bij Vattenfall. Dus laat ik even bij jou beginnen. We hebben natuurlijk net al gezien wat het is. Wat drijft jou om de basis te zijn van dit onderdeel bij Vattenfall? Dankjewel Renze. Wat drijft mij? Toen ik 13 jaar geleden begon op een elektriciteitscentrale als een jonge techneut, was dat niet vanuit een romantische beeld om midden in de energietransitie te werken, maar het was meer om de grote machines waarmee je te van doen te hebt en dat vond ik hartstikke gaaf. En zo ben ik ingerold. Maar gaandeweg word je wat ouder, heb je 3 dochters, wil je toch een mooie wereld achterlaten. En ik ben bevoorrecht om bij een grote energiebedrijf te werken waar ik dagelijks mijn bijdrage kan leveren samen met het team hier aan die mooie energietransitie waar we nu in zitten. Oké, dus het is echt vanuit het drijven om de wereld wat mooier te maken. En wat doe jij op een dag zoal? Wat houdt jouw rol precies in? Ja, dus ik ben verantwoordelijk voor het warmtebedrijf en het productiebedrijf. Met het warmtebedrijf zorgen we van bron tot klant eigenlijk dat allemaal gesmeerd loopt. Hè? Dus dat mensen warmte ontvangen op het juiste moment wanneer ze dat nodig hebben. Ja. En de productiebedrijf zorgt ervoor dat er elektriciteit gemaakt wordt en ook warmte geleverd wordt, dus geproduceerd wordt via onze elektriciteitscentrales. Kijk, wat goed. Nou, naast jou zit Marjolein. Marjolein, je hebt een prachtige titel. Dat is namelijk een manager klantbeleving. Klopt. Dat lijkt me schitterend. Zeker. En dat is ook goed, want er moeten wat klanten bij. Hè? Niet alleen voor Vattenfall, maar we willen als land eigenlijk dat meer mensen gebruik maken van stadswarmte, toch? Ja, absoluut. We hebben een doelstelling zelf, maar vooral ook vanuit Nederland en Europa. We moeten met z'n allen van het gas af. Een optie daarvoor is stadswarmte. En in 2030 zouden we heel graag
1 miljoen woningen daarop hebben aangesloten. Ja, in 2030 miljoen. Dat zijn er nu 500.000. En dan geloof ik in 2050 moeten er eigenlijk 1 op de 3 huishoudens moet over op stadswarmte. Klopt, een flinke klus. Daar zijn jullie druk mee. Wat doe jij dan al zo dagelijks om daar gevolg aan te geven? Ik en mijn team die mogen ons bezighouden dus inderdaad met die klantbeleving. Dus hoe ervaren onze klanten en toekomstige klanten Vattenfall, maar ook stadswarmte. Ja. En dat gaat dus door eigenlijk alles wat we doen heen. Dus dat kan zijn wanneer iemand een storing heeft, hoe gaat dat? Maar ook kan iemand de juiste informatie vinden om te kiezen voor stadswarmte. Of om te weten hoe iets kan worden opgepakt. Kijk, nou ja, hier zitten 2 van die klanten. Nieuws en Marjolein zijn uitverkoren om hierbij te zijn. Even hoe lang Nieuws, hoe lang maak je al gebruik van stadswarmte? Een jaar of 8. Oké. Ja. Een early adapter. Ja, ik weet niet hoe lang bieden jullie dit al aan? Al een stuk langer. Ja. Absoluut. Ja. Geen early adapter. Nee, toch niet? Nee. Nee. En wat merk je daarvan eigenlijk in je huis? Ik bedoel, het is warm, maar dat is het ook als je iets anders hebt. Dus is het voor jou een praktische of een ideële overweging geweest? Het is eigenlijk bijna een verplichting, zeg maar. Ik ben op Eiburg komen wonen en Eiburg wordt verwarmd via stadsverwarming. Dus op dat moment waren er niet veel andere opties. Wist je toen al wat het was? Ja, heel oppervlakkig. Hè, dus wel dat het een reststroomwarmte was en dat we daar dan de verwarming mee konden verkrijgen. Dat je daar een grote installatie voor nodig had. Nou, dat is allemaal netjes geregeld door Vattenfall. Ik moet ook eerlijk zeggen dat wij afgelopen jaar in die 8 jaar geen enkele keer een storing hebben gehad. Oké. Je hebt betaald om hier te zitten. Ik blijf zitten. Even alle duidelijkheid. Het is een eerlijk verhaal. Ja, maar heel scherp. Misschien daar vast meteen ook een kritische kanttekening dat het prijsniveau wel stevig is. Dat heb ik wel ervaren. En dat het ook afgelopen jaar natuurlijk ook al flink geschommeld heeft. Ook door externe ontwikkelingen. Ja. En daar merk je wel van. En je hebt weinig, als consument misschien ook weinig alternatieven. Het is wel, dit is het. En dan ben je ook overgeleverd aan de prijsschommeling. En de leverancier die stadswarmte regelt. Dus je kunt niet daarna een andere aanbieder nog kiezen uit prijs of wat voor overwegingen eigenlijk. Klopt. Oké. Nou, die prijs, hoe dat tarief wordt bepaald, daar komen we straks nog even verder op. Marianne, hoe zit het bij jou? Hoe lang ben jij als stadswarmteklant? Ook 8 jaar, toevallig. Maar mijn woning is wel een stuk ouder. Die is uit 1997. Oké. En ik woon in het Oostelijk Havengebied. En onze woningen, tenminste de woningen in onze wijk zijn gebouwd een beetje de meeste tussen 1990 en 2000. En ongeveer de helft zit op stadsverwarming, maar de andere helft niet. En ik ben zelf van een bewonersinitiatief. We zijn van de Energiecommissie. Ja. En eigenlijk zijn we dus ook aan het kijken, wat is voor de andere bewoners nou die nog op gas stoken, wat is nou een goede oplossing? En is dat stadsverwarming van Vattenfall of een andere methode? Ja. En daar spelen dus ook een heleboel vragen. Nou ja, ook onder andere de tarieven, maar ook wel een hoop andere vragen. En wat was voor jou zelf de overweging? Want je woonde er dus al voordat je er gebruik van maakte van die stadswarmte. Nee. Ik ben zelf 8 jaar geleden hier naartoe verhuisd. En ik ben gewoon naar een bestaande woning met stadsverwarming verhuisd. Dus er is geen keus op dat moment. Je had geen keuze. Nee, en hoe stond je daar tegenover? Wist jou wat het was? Nou, eigenlijk ook niet. Ik had hiervoor woonde ik in heel ergens anders met een cv-ketel. Maar ja, het was er gewoon, dus dat is een feit. En heb jij net als Niels in 8 jaar geen enkele storing gehad? Ik heb wel een keer een storing gehad, maar mijn woning is natuurlijk wel wat ouder, hè? Dus die is heel netjes, die storing is heel netjes opgelost. Oké. Ja, maar dat is misschien meteen, als je een storing hebt, normaal gesproken, of normaal bij de mensen, als je thuis je cv hebt hangen, denk je, nou, ik bel de monteur en die komt het even fixen. Wat moet je doen als je een stadsverwarmingsstoring hebt? Nou, hetzelfde. En dat is inderdaad ook geregeld. Want het zit dan in de afleverset bij jou, of is het dan in het systeem eronder? Nee, dat zat bij de afleverzet zat een storing, ja. Ik begrijp het. En hebben jullie, jij zegt, nou, het prijs, dat is wel iets waar ik me, dat is iets, dat kan een beetje een zorg zijn. Heb jij dingen waarvan je denkt, nou, daar ben ik vandaag wel benieuwd naar in het verloop van deze uitzending, of dat een beetje ter sprake komt? Nou ja, ik ben dus eigenlijk actief in een grotere groep en daar leven bij ons best wel wat vragen en over de prijs. Maar ook over de duurzaamheid, dat komt ook nog straks aan de orde. En over wel wat meer vragen die hopelijk aan de orde komen. Nou ja, je zit er zelf bij, dus je hebt alle gelegenheid en vrijheid om te interpreteren. Toch aan mensen mogen alles vragen vandaag, toch? Zoiets zeker weten.
Heel goed. Die prijs, dat komt al een paar keer ter sprake. En dat is natuurlijk ook een belangrijk ding. Want of je nou mee wil werken aan duurzaamheid of niet, of je dat belangrijk vindt, uiteindelijk wil niemand er veel meer voor betalen als het gaat om die verwarming in huis. En dat is ook eigenlijk een belangrijk principe vanuit de overheid. Dat wordt gezegd, ja, het zou ook niet echt duurder mogen zijn. Maar goed, dat is af en toe wat ingewikkeld. Daarom is er een kleine uitlegvideo over die tarieven van Stadswarmte. Hoe worden de tarieven van Vattenfall Stadswarmte eigenlijk bepaald? Allereerst berekenen wij het totaal van onze vaste lasten. Denk aan personeel, onderhoud en materialen. Daarbovenop zijn er een aantal variabele lasten die wij als bedrijf hebben, zoals inkoop van de warmte en stroom. Het laatste deel is onze winst. Dit is een klein percentage dat wij maximaal mogen berekenen van de overheid. Oh, dat was hem al. Nou, dat is lekker snel. Ja, Marjolein, even als toelichting. Of als je dit ziet, denk je zelf, oh, dit wil ik er nog even bij vertellen? Of is het zo helemaal helder? Nou, ik denk dat het laatste stukje, wat net werd genoemd, over de winst en dat de overheid voor ons bepaalt hoeveel het mag zijn. De overheid bepaalt nog een aantal andere dingen. Dat heeft ook te maken met wat er net werd gezegd, van geen keuze. Het klopt inderdaad dat als mensen stadswarmte hebben in een bepaald gebied. Jullie wonen inderdaad bij ons in een stadswarmtenetwerk van Vattenfall. Dan kan je dus inderdaad niet overstappen, zoals bij gas of bij elektra, naar een andere leverancier. Daarvoor beschermt de overheid ons, of de klanten. En die zegt dus, je mag zoveel als warmtebedrijf vragen aan klanten voor stadswarmte. Ja. Dus ook dat wordt bepaald. Dus niet alleen de winst, maar ook inderdaad de prijs van stadswarmte. Maar dat bepalen ze, als ik het goed heb, via de autoriteit Consument en Markt. Met eigenlijk als uitgangspunt, het zou niet meer mogen kosten dan wanneer je wel op gas bent aangesloten. Ja, inderdaad. Dat klopt. En dat is ooit ingericht om eigenlijk ook weer de klanten te beschermen. Want we willen dus inderdaad met z'n allen van gas af. Daar moeten we alternatieven voor bedenken. Ja. En dan is het inderdaad dat we ook ervoor willen zorgen dat de mensen die dus die stap maken in dat stuk duurzaamheid naar een CO2-uitstootloos verwarmen, dat die dan niet heel veel meer gaan betalen dan andere mensen die dus wel nog op gas zitten. Ja. Alleen daar lopen we een stukje op vast de laatste tijd. Dat gaat niet altijd op. Jij wil wat zeggen? Ja, mag ik daar een vraag over stellen? Ja. Is het zo dat ACM dan een maximale prijs rekent, die jullie dan weer aan de klant mogen rekenen? Ja, klopt. Dus 1 keer per jaar geeft de ACM, dus die autoriteit Consument en Markt, geeft aan dat zij kijken naar allerlei verschillende dingen. Dus naar hoeveel is de gasprijs geweest het afgelopen jaar? Wat kost een onderhoudscontract om service aan je cv-ketel? Dat rekenen ze allemaal uit. En daarop zeggen ze dus, oké, als we dit vergelijken met stadswarmte, dan mag dus de gigajouleprijs, dus die variabele hoeveel je gebruikt, mag zoveel zijn en het vastrecht mag ook een bepaald bedrag maximaal zijn. En dat stellen ze vast voor een periode van? 1 jaar. 1 jaar. Ja, en dat gaat in op 1 januari. En wat ik dan wel interessant vind is van, dus je hebt eigenlijk een soort maximale prijsrange die je mag rekenen. Ja. Maar hoe verhoudt dan zeg maar de prijs die jullie rekenen tot op die range? Want je hoeft niet per se. Nee. De uitdaging voor jullie kan ook zijn om daar net onder te gaan zitten, waardoor het voor een klant nog interessanter wordt. Ja, nou en wij hebben dus dit jaar en het jaar hiervoor hebben we moeten besluiten om op dat maximum te zitten. Daarvoor zaten we er altijd echt wel een aantal procent onder. Maar we komen op dit moment gewoon niet meer goed uit. Want als je kijkt naar elke €100 die bij ons binnenkomt, daar is meer dan de helft daarvan zijn wij kwijt aan de inkoop van warmte. En een ander heel erg groot deel gaat op aan materialen en het onderhoud en personeel. En als je dan kijkt naar de cijfers van 2023, want die van 2024 zijn nog niet bekend, maar van 2023 hielden wij maar €3,10 hielden wij over. Om zeg maar, dat noemen we dan maar winst. Maar dat is op de €100. Op de €100. 3% winst, wat minder is dan bij bijvoorbeeld andere onderdelen die jullie als bedrijf aanbieden. Klopt. En we moeten dat ook nog eens gebruiken om, als een soort van spaarpotje voor als we een keertje een jaar hebben dat het minder goed gaat. Maar is dat ook, dat is misschien wat kritisch, maar Nieuws ziet eruit als een vriendelijke jongen. Maar moeten jou op je blauwe ogen geloven als je dat ziet? Of kun je mij dat nog ergens zeg maar, als buitenwereld controleren? Is dat transparant hoe die kosten eigenlijk worden berekend en waar die precies in terugkomen? Daar worden we steeds transparanter in. We hebben vorig jaar dus inderdaad een jaaroverzicht gepubliceerd.
En daarin, elk jaar publiceren we dat. Alleen we proberen hem steeds toegankelijker te maken. En dat je niet inderdaad een of andere moeilijke opleiding financiën moet hebben gedaan voordat je er iets van begrijpt. Ja. Maar als je inderdaad op Google intikt jaaroverzicht Vattenfall warmte, dan kom je zo uit bij... Wat is het voor de leek zeg maar uit te leggen? Dat vroeg ik me af zo bij een aanloop naar vandaag. Nou, bij gas kun je denken, dat moet ergens heel ver weg. Wat in Groningen doen we het liever niet meer. Dus dat moet ergens ver weg worden opgeboord. Dan moet het door lange leiding helemaal hier naartoe komen. Ja, dat is logisch dat dat veel geld kost. Ja. En dan moet iemand waarschijnlijk heel rijk van worden. Een of andere sheik ergens. Nou, liever niet meer tegenwoordig. Maar goed, zo gaat dat. Maar waarom eigenlijk? Omdat het klinkt zo. Er is restwarmte van bedrijven. Het is er toch al. Het hoeft alleen nog even in leidingen naar het huis in de buurt. Waarom is dat eigenlijk net zo duur? Dan zou ik misschien aan Ahmed over willen geven. Aardig die echt de technische achtergrond daar heeft. De belangrijkste elementen in zo'n rekening zijn eigenlijk, je hebt een bron en je hebt uiteindelijk de transportleiding die naar de klanten toe moet brengen, dat warmte. Allereerst kijken naar de bron. En de bron is een elektriciteitscentrale in dit geval. Op het moment dat de elektriciteit zal verkocht worden op de elektriciteitsmarkt, zou dat een deel opleveren. Maar doordat we niet op de elektriciteitsmarkt verkopen we aan de warmte. Dat gederfde inkomsten, dat is wat we uiteindelijk We verkopen aan warmte? Verkopen vanuit elektriciteitscentrale maken wij warmte in plaats van elektriciteit. Want dan zou je dat op de elektriciteitsmarkt verkopen. Dat stukje warmte, dat verkocht wordt aan de warmteklanten, dat is de prijs die je dan doorberekent. Ja. Dat is aan de ene kant. Aan de andere kant, zo'n afvalenergiebedrijf, hun primaire proces is eigenlijk om afval te scheiden en te verbranden. Maar ze moeten ook aanpassingen maken aan hun systeem, om uiteindelijk ons de warmte te kunnen leveren, zodat wij de warmte door kunnen leveren aan onze klanten. Ja. Dat is het tweede component. En het derde component, en wat ook lastigste is vaak, er moeten gewoon grote leidingen aangelegd worden. En tegelijkertijd moeten we ook verduurzamen. Want die bronnen, uiteindelijk hebben wij als staat Nederland gezegd, we willen een duurzaam klimaatneutrale toekomst zijn, 2050. Wij als Vattenfall zijn nog ambitieuzer. Richting 2040 willen wij klimaat CO2 0 netto zijn. En daar doen we alles aan. Dus die kosten die gemaakt moeten worden, zijn aanzienlijk en die worden doorberekend. En dat is ook de reden dat ik vorig jaar uiteindelijk heb gezegd, je kan uiteindelijk niet alles maar berekenen richting de klant. Dus we hebben een grote opgave in de warmtetransitie met z'n allen als BV Nederland, waar we over na moeten denken. Daarom zijn we ook gestopt met de bouw van ontwikkeling van bestaande bouw, want dat waren best wel complexe projecten. En nu zijn wij met de overheid en lokale overheden in gesprek om te kijken hoe we dit voort kunnen trekken, de warmtetransitie. En als je dat zegt van, er moeten bijvoorbeeld bij zo'n afvalbedrijf bepaalde dingen worden omgebouwd om te zorgen dat zij ook die warmte kunnen leveren. Zijn dat investeringen voor nu die zich laten uitbetalen? Dus is er zicht op dat misschien op termijn stadswarmte misschien goedkoper kan zijn dan andere vormen van levering? Ja, als je kijkt, er zijn twee elementen. Eén element is, in vergelijking tot de gasmarkt, is dat je daar een grotere groep mensen hebt. Het zijn miljoenen in vergelijking tot wat we hier hebben over 500.000 mensen. Dus dat bepaalt, want om die lasten te verdelen over die grotere groep. Dus dat zal uiteindelijk zorgen voor een betaalbare warmte. Ja. En het tweede is, op een gegeven moment wordt gas ook beprijsd. De CO2 die daarbij komt, wordt beprijsd. Daardoor wordt ook duurzaam warmte, ook aantrekkelijker. Dus dat zijn de twee elementen die bepalen dat in de toekomst warmte ook toegankelijker en ook interessanter wordt. Maar ik heb ook wel een vraag. Ja. Kijk, wat bij ons heel erg speelt, ik snap dit verhaal allemaal wel, maar wat bij ons heel erg speelt is dat dat hele systeem van de ACM, dat je de vastrecht en daarboven natuurlijk op basis van hoeveel je gebruikt, maar dat vastrecht is naar verhouding heel hoog. Dus eigenlijk denken mensen bij ons in de wijk, en ik zelf ook wel, ik ben sowieso al een hoop geld per maand kwijt, heb ik nog helemaal niks gebruikt. Dus het heeft niet zoveel zin om te bezuinigen. En mensen die nog op gas stoken, die denken, ik spreek mensen die zeggen, ik heb een gastarief per maand en dat is lager dan het vastrecht van de stadsverwarming. Dus ik kan er alleen maar op achteruit gaan. Dus dat is wel een lastig verhaal, eerlijk gezegd. Ja, ik denk dat je daar helemaal gelijk in hebt. Het is zeker een lastig verhaal. En dat is ook wat ik zojuist probeerde uit te leggen. Maar wat een belangrijk element is tussen de gasrekening en wat we bij de stadsverwarmingsrekening hebben, is dat bij de gasrekening zit eigenlijk die netwerkkosten niet erin. Hè? En bij de stadsverwarmingsrekening, daar zit all in. Daar zit eigenlijk in bij de gas heb je een cv-installatie, wat moet je aanschaffen. Onderhoud van die cv-installatie, dat heb je allemaal niet in die gasrekening. En dat hebben we wel
bij de stadsverwarming. Dat zit je afleverzet in, je metering in, de onderhoudskosten. Ja, dus het kan ook een beetje een vertekend beeld zijn. Dat een gasklant die rekent dat niet mee, omdat dat zijn eigenlijk losse kosten. Ja, dat zijn kosten die je apart nog moet maken. Ja. Maar dat neemt niet weg dat uiteindelijk de stadsverwarmingskosten op dit moment wel hoog zijn. En dat is, want dat is eigenlijk wat jij denk ik zegt, dat je de regie niet helemaal hebt. Dus als stel ik denk, weet ik veel, ik ben mijn baan kwijtgeraakt, je trekt deze maand al 3 truien over elkaar aan, ik doe de verwarming laag en dan kan ik even €200 besparen. Zo werkt het bij stadsverwarming niet, want je hebt dat vastrecht blijft hetzelfde en dat is eigenlijk het levendeel van je rekening, toch? Ja, daar heb je een punt. Dat is echt een vaste deel wat je niet kan zeggen van dat betalen niet. Want uiteindelijk zijn de leidingen aangelegd onder de grond. Er wordt een onderhoud gepleegd. Er wordt gemodificeerd, vervangen. Ja. Nou, al die kosten moeten door de grote groep warmteklanten gedragen worden. Ja. En wat zou met jullie ook helpen, Marjolein, zeg maar, als bedrijf, om daar... want ik heb jullie moeten dan ook zeg maar, dat opvangen. Dat er nog niet genoeg klanten zijn eigenlijk met wat we willen om ook die kosten over te spreiden. Denk je, daarin hebben wij ook misschien wel meer nodig van de overheid of meer steun? Of dat die periode, want een jaar tarief bepalen is best lang. Hè? We weten, er kan een oorlog uitbreken. Er kan iemand kan een sanctie instellen waardoor er geen gas meer wordt geleverd of wat dan ook. Dus die prijzen kunnen zo fluctueren dat een jaar eigenlijk best wel lang is. Wat hebben jullie daarin nodig? Ik denk dat het een combinatie is. En dat is de afgelopen jaren ook wel duidelijk bleken. We zijn de samenwerking op gaan zoeken met woningcorporaties, met gemeenten, om te kijken van welke kosten kunnen worden gedragen door wie. Want inderdaad, wij kunnen dat niet alleen. Maar we zijn ons ook heel erg bewust van onze rol erin. Want we kunnen niet alleen maar naar anderen kijken en verwachten dat zij het voor ons oplossen. Dus ook wij zijn natuurlijk intern heel erg aan het kijken naar... wat doen we niet en hoe kunnen we dingen slimmer doen? Ja. Dus het is kijken op allerlei verschillende manieren naar hoe kunnen we het kostenefficiënter doen, maar ook naar hoe kunnen we het inderdaad voor onze klanten niet eigenlijk daar de last neerleggen, terwijl die al een stap hebben gezet dus in de energietransitie. Ik begrijp het. Nog even een praktisch dingetje, want stel je hebt dus stadswarmte, maar je hebt daarvoor gekozen, dus je kan ook voor iets anders kiezen. Kun je dan ook weer heen en weer switchen? Dat is wel een lastige. Omdat namelijk wanneer je kiest voor stadswarmte, want er zijn inderdaad nu lopen er een aantal projecten waarbij wordt gevraagd van u verwarmt nu uw woning met gas, wilt u overstappen op stadswarmte? Als je die keuze hebt gemaakt, dan word je aangesloten op stadswarmte. Daar betaal je voor. Ja. Dat kost ook gewoon geld. En als je dan daarna besluit om daarvan af te stappen, dat kan. Als je dat graag wil. Maar het kost geld om inderdaad die aansluiting weer weg te laten halen. En een alternatief kost ook geld. Want als je zegt van daarna wil ik een warmtepomp. Want dat is namelijk de andere grote keuze die veel mensen maken. Ja. Die kost ook geld. Dus dan is dus de vraag van hoeveel meer betaal je. Terwijl je nu dan wellicht met een goede oplossing zit. Ja, ik begrijp het. Maar overigens wel iets wat ik bij buren bij ons wel hoor. En dat zijn mensen die hebben zonnepanelen bijvoorbeeld. Dus die denken, die zonnepanelen, dat gaat steeds minder opleveren. Of dat gaat misschien zelfs geld kosten. Dus ik ga het gewoon elektrisch zelf oplossen. En ik wil van die hele stadsverwarming af. En dan heb ik het in de hand zelf. Ja, dat klopt. En of het een goed idee is, iets anders. Maar het is wel iets wat gaat leven bij mensen. Nou, en het is ook heel erg goed dat mensen dat uitzoeken. En als mensen, als bewoners vinden van dat wil ik, dat is voor mij de beste keuze. Dan kunnen we dat eigenlijk alleen maar in faciliteren. Ja, ik wil wel aanvullen. Hè? Dus je hebt 2 perspectieven hierin. Wat wel belangrijk is om te beseffen, voor die individuele klant kan dat de beste oplossing zijn. Hè? Daar ben je vrij in hier in Nederland om die keuze te maken. Ja. Maar tegelijkertijd heb ik ook maatschappelijke kosten die we met z'n allen maken. Hè? Dus als iedereen voor een alternatief à la warmtepomp zou kiezen, is dat maatschappelijk op de lange termijn veel duurder voor ons allemaal. Dus het is wel iets waar we ook in gesprek zijn met de lokale overheden, nationale overheden, van hoe kunnen we dit in balans, het maatschappelijk de kosten ook zo laag mogelijk houden. Ja, precies. In de toekomstige energievoorziening. Ja, ik denk die kosten, dat merk je als je met bent zoals dat is uiteindelijk toch het belangrijkste. Mensen zeggen, ik wil het wel, maar ik wil niet meer betalen. Dat wil ik eigenlijk gewoon zeker weten. En ik wil een beetje eigen regie houden en vrijheid. Dus dat zijn dingen die in de toekomst misschien nog wat meer hopelijk mogelijk zijn. Wij gaan even weer kijken naar iets.
Even kijken, waar gaat het? Oh ja, over verbruik en storingen. Hoe houd je je huis behagelijk? Dat is toch fijn? In deze koude tijd. Is het een beetje behagelijk bij jou thuis? Ja hoor, bij mij is het prima. Hoe warm staat eigenlijk de verwarming? Nou, ik heb hem eigenlijk overdag nooit aan. Nooit aan? Nee. Oh. En je betaalt al zoveel vast, zegt je. Doe dat daar. Hij maakt het allemaal niet uit. Oké, je doet gewoon lekker een trui aan. Ja. Ja, oh, heerlijk. En ik werk toch veel thuis. Nou, stel dat je het wel doet. Hoe hou je huis behagelijk? En hoe houd je je verbruik in de gaten? En er is in één keer een wisseling hier plaatsgevonden. Je zit in één keer Ralf en Susie. Vertel even wat jullie doen. Ralf, wat doe jij? Wat is jouw functie? Mijn functie is operationeel beheerder. Ik zorg er eigenlijk voor dat de warmte van de bron tot aan de klant efficiënt geleverd wordt. Oké, nou, dat is heel helder. Ja. En jij, Susie? Ik ben projectmanager klant in ons slimme meterprogramma. Ja. En ik hou me eigenlijk bezig met een stukje strategie en de processen rondom de slimme meter en onze klanten. Ah, slimme meter. Want heeft elke stadswarmteklant een slimme meter? Of is dat alleen als je dat heeft aangevraagd? Nee, nog niet. Het is een wettelijke verplichting om al onze warmteaansluitingen te verslimmen. Dus voor 2026, eind 2026, hebben wij al onze klanten een slimme meter aangeboden. Dus we zijn druk bezig. Oké. En via de peiling hier aan tafel. Heb jij er een? Ik heb er een. Kijk, Marian, jij niet? Nou, dan hebben we het een beetje beeld. Wel of niet? Voordat we daarover verder praten en wat je allemaal kunt met zo'n slimme meter met betrekking tot stadsverwarming. Ik zie dat er bij jou iets ligt, Ralf, waar jij iets mee kan, geloof ik, hè? Ja, ik kan er alles mee. Ja. Het zijn beginnende deeltjes die wij allemaal gebruiken hè, in de stadsverwarming. Dit de warmtewisselaar, maar ook een stukje klantinstallatie. Ja. Dit zijn de leidingen die bij ons in de grond liggen, in verschillende diameters natuurlijk. Ja, daar ben ik wel echt in gespecialiseerd. Jij wordt er wel warm van als je daar naar kijkt. Ja, zeker. Ja, want de meeste mensen kunnen hier geen kaas van maken, dat begrijp je. Nee, maar dit moet je in een groot geheel zien natuurlijk. Hè? En dit zijn dus zeg maar, in laten we zeggen, de machine om van de bron Stukje. naar de levering. Zijn dit het onderdelen die daaraan bijdragen? Ja, zeker. Ja. En als dan zo'n nieuws net vertelt, ik heb al 8 jaar geen storing gehad, word je daar dan blij van? Ja, zeker weten. Het is natuurlijk geen uitzondering, Ja. maar het is wel vrij betrouwbaar, de warmtelevering van ons. Want als er een storing is, dan kan het natuurlijk net zoals bij Marjan, die zei nou, het zou bij mij de afleverset, dus dan is het nog in je huis. Maar als er een storing is en het is in het warmtenet zelf, dat kan natuurlijk ook wel wat zorg geven. Want ja, daar kun je dan zelf op dat moment helemaal niks aan doen. Nee, dat klopt. En hoe ga je dat dan aan? Hè? Waar moet je wezen? Ja, eerst ga je natuurlijk kijken, wat heb ik wel, wat heb ik niet? Want je kan natuurlijk kijken, heb ik warm water, heb ik verwarming? Daar zit nog een onderscheid in. En dan ga je kijken, waar komt het vandaan, die storing? Ja, want voor de klanten die kijken en denken, nou, ik heb dat laatst gehad of wat? Hebben jullie een vast nummer of hoe werkt dat? We hebben een storingsnummer, maar ook een storingschecker op de website. Oké. En is dat dan, hoe lang duurt zo'n storing bij jullie meestal? Nou, zodra die gemeld wordt, dan is het wel de noodzaak om hem zo snel mogelijk op te lossen. Ja, dat snap ik. Maar is dat in 2 uur of kan het ook een week duren? Nee, weken, dat duurt het zeker niet. We hebben natuurlijk een warmtewet waar we ons aan moeten houden. En het is meestal binnen een halve werkdag tot een werkdag opgelost. Oké. En hoe is dat in het weekend dan? In het weekend rijden wij ook gewoon. We zijn 24 uur per dag is er een storingsdienst voor ons beschikbaar. Ja, wat misschien wel belangrijk om te vermelden is dat we echt een heel speciaal team hebben dat daar zit bij de storingsdienst. Dus we kijken ook altijd nog met je mee van oké, om wat voor storing gaat het? Hoe lang zit je waarschijnlijk zonder verwarming? Dus we proberen de klant daar wel heel goed in mee te nemen. Dat je niet denkt van oké, wanneer komt de monteur langs? Dus je kunt eigenlijk al heel veel zelf doen. En we nemen je ook echt wel mee in wat voor storing het is en hoe lang je moet wachten. En dus 24 uur per dag en 7 dagen in de week. Maar we zijn er ook al actief mee bezig voordat de klant het merkt. Wij hebben een soort sms-dienst. De dienstdoende wacht, die krijgt dan een mailtje binnen of een storing binnen. En die weet dan, in die regelkamer gaat het misschien mis straks. Dan ga ik dat alvast oplossen. Kijk, wat goed. En als je de betrouwbaarheid, want het klinkt, als ik het zo beluister, als een betrouwbare manier van warmtelevering. Als je dat vergelijkt zeg maar, met andere manieren, dus bijvoorbeeld gas of wat dan ook, kun je dat tegen elkaar afzetten? Nou, dat weet ik niet precies, maar ik weet wel dat onze betrouwbaarheid 99% is. Dus dat is eigenlijk bijna hoog. En nog proberen we dat beter te maken. Misschien ook nog een vraag over, want zijn jullie ook bezig met innovaties om het nog betrouwbaarder of goedkoper te maken? Ja, zeker. Er zijn verschillende projecten waar we mee bezig zijn om het betrouwbaarder en goedkoper te maken.
Kan je eens noemen? Of, we zijn bijvoorbeeld bezig met de temperaturen in onze netten, hoe we die kunnen bevelen. Want hoe lager wij in temperatuur gaan zitten, hoe minder warmteverlies wij hebben in onze netten. Nou ja, dat is natuurlijk één ding. We zijn bezig met onderzoeken naar de duurzame opwekking. Dat is een tweede. Veel meer projecten zijn er wel bezig. En als je zegt duurzame opwekking, wat bedoel je dan precies? Dat stuk duurzaamheid, daar komt Gina straks mee, maar wij zijn er. Dat komt zo wel. Oké. Even gedeeld, ja. We hebben nog een extra video naar wat je moet doen als je een storing ervaart. Ja. Ik heb een storing. Bij wie kan ik terecht? Om te bepalen met wie je contact op moet nemen, is het verstandig om na te gaan waar het probleem zit. Er zijn daarin 2 opties: het warmtenet zelf of aan de installatie bij je binnen. Is er een storing op het warmtenet, dan lost Vattenfall die op. Er kunnen ook werkzaamheden zijn. Bijvoorbeeld onderhoud aan de warmtebuizen in de grond of aan regelkamers in de wijk. Als we even geen warmte kunnen leveren, laten we dit van tevoren weten. In deze gevallen neem je dus contact op met Vattenfall. Is er een storing aan jouw installatie binnen? Dan neem je contact op met je installateur of verhuurder. Daaronder vallen alle onderdelen van de verwarming in je huis, voorbij de hendels van je afleverset. Denk aan de leidingen, thermostaat, radiatoren, vloerverwarming en kranen. Werkt de afleverset van Vattenfall niet? Neem dan direct contact met ons op. Voer nooit zelf reparaties uit aan je afleverset. Mocht je er niet uitkomen, dan helpen we je graag telefonisch verder. Nou, dit lijkt me duidelijk. Post even jullie als klanten. Duidelijke video, toch? Geen vragen? Op dit moment niet. Ja, dat is wat jullie zijn. De doelgroep natuurlijk vandaag. Kijk, hoe ik het snel. Dat maakt allemaal niet heel veel uit. Jullie moeten begrijpen. Ik heb natuurlijk geen ervaring met klachten. Dus dat is voor mij ook heel nieuw dit. Dat is wel Moeten we dat gaan proberen. Ja, de ervaring niet. Ja, dat ze jou ook wel een dienst kunnen nemen voor de PR. Dat gaat tot nu toe uitstekend. Laten we het dan hebben over het verbruik. En we gaan zo ook nog even wat vragen meenemen die er misschien via YouTube zijn binnengekomen. Ik weet natuurlijk niet. Volgens mij was dat net even bij Ahmed vergeten. Maar die komt straks weer aan tafel. Hè? Dus die gaan we zo even meenemen. Maar misschien dat die voor jullie ook zijn. Eerst even over dat verbruik. Jij zei al net, je kan een slimme meter hebben of niet. En wat was het eind 2026 voor jullie maar iedereen hebben aangeboden? Juist, ja. Oké, we hebben eerst even ook een video. Jullie hebben veel video's gemaakt voor vandaag. Over hoe je je verbruik goed in de gaten kunt houden. Hoe kan ik zien wat mijn verbruik is? Hoe je dat doet, hangt af van de soort warmtemeter die je hebt. Optie 1. Je hebt een conventionele meter. Dit wordt ook wel een domme meter genoemd, omdat hij niet automatisch de stand aan ons doorgeeft. Je kunt dan inzicht krijgen door zelf je meterstanden bij te houden. Dit kan via de Energie-app of met onze verbruiksadvieskalender, die je op onze website kunt downloaden en in je meterkast kunt ophangen. Optie 2. Je hebt een slimme meter. Via de Energie-app heb je altijd direct inzicht in je verbruik. Door je verbruik in te zien, kun je bijhouden of je onder het verbruiksadvies zit of juist niet. Ja, dit is dus wat hij wel kan en jij niet. Maar Ja. ben je jaloers of denk je, ik zou daar iets mee kunnen? Nou, ik heb er wel een vraag over, over mijn eigen woning. Want ik heb dus, overigens, ik had dus wel een storing en ik kreeg ook een best wel nieuw apparaat, maar dus met een oude meter. Ongelooflijk. Vorig jaar. En vervolgens kreeg ik ook nog, dat was waarschijnlijk rond 1 januari, als je je nieuwe maandbedrag krijgt. En toen was het zo hoog, dat toen dacht ik, dit kan niet kloppen, vond ik voor mezelf. Hè. En toen wilde ik het gaan verlagen, maar dat kon ik maar heel beperkt verlagen. En toen ben ik ben best wel actief om het te volgen. Dus ik heb in de loop van het jaar een aantal keren zelf dan mijn meterstand ingevuld. En op een gegeven moment kon ik het wel gaan verlagen. Maar dat vond ik wel een beetje een rare procedure. Want ik dacht, er best veel moeite van jouw kant is dat ja. om überhaupt die ruimte te hebben om het bedrag omlaag. En ik snap op zich wel dat je als Vattenfall of als energieleverancier je klanten ook een beetje moet beschermen. Dat ze niet een tientje per maand gaan betalen, bij wijze van spreken. Want daar hebben ze natuurlijk uiteindelijk die kosten komen wel. Maar dit vond ik een beetje het andere uiterste. Nee, ik vond dezelfde ervaring. Oké. Ja. Hoe dan? Nou, hetzelfde dat ik ook wel een paar keer heb meegemaakt dat ineens het maandtarief voor mijn gevoel eenzijdig ineens enorm was verhoogd op basis van prijsstijgingen of misschien ook wel verbruik. En dat ik dan wel echt en dat je het dan niet kan verlagen naar in ieder geval een niveau waarvan je zelf denkt van dit is redelijk.
Ja, en weet je wel... Tenzij je dan de helpdesk gaat bellen en dat helemaal de situatie gaat uitleggen. En dan is er nog wel iets mogelijk, maar... En werden jullie wel geïnformeerd over die prijsverhoging? Of zag je nee. wel op de rekening? Nee, want je wordt in feite geïnformeerd over de nieuwe tarieven per 1 januari. Dus gewoon hoeveel het vastgelegd wordt en hoeveel het verbruik gaat kosten. Maar niet over jouw eigen... Dit betekent het voor jou? Nee, precies. Ja. Dat merk je vanzelf. Ja. Ik weet niet of Ralf en Susie daar de personen zijn om iets over te zeggen. Ja, ik herken dat wel. Ik denk dat je natuurlijk je maandbedrag, het advies wat je krijgt, moet natuurlijk een stukje vastgelegd dekken en je variabel verbruik. Dus op het moment dat jij een nieuw termijnbedrag advies krijgt van ons, dan is dat wel gebaseerd op een soort van geschat verbruik, wat we denken dat je gaat gebruiken en een stukje vastgelegd. En wat jij ook wel zegt, op het moment dat je de klantenservice speelt, dan kijken we ook echt samen van wat is een passend bedrag voor jou? Met de komst van een slimme meter is dat natuurlijk veel accurater, omdat je dan veel beter kan inschatten wat je gaat gebruiken om op een maandelijks die stand bij je ophalen. Dus dit is wel iets, een stukje aanscherping van het proces voor onze klanten. Dat de klant ook weet van waarom krijg ik zo'n advies? En ik denk dat we daar nu wel hele mooie stappen mee gaan maken met die slimme meter. Ja, maar als je dus geen slimme meter hebt, dan moet je het dan krijg je dus wel... Wat heb je dan, een brief gekregen of een mailtje of zo? Nee, je krijgt gewoon een mailtje. Een mailtje, een nieuwe tarief. Je had wel een slimme meter, je had hetzelfde. Nou, dit is een ervaring die ik iets meer dan een jaar geleden heb gehad. En nog voordat die slimme meter is geplaatst. Oké. Maar wat je beschrijft, dat heb ik het op dezelfde manier ervaren. Dat ik het voor mezelf verrast werd, zeg maar, door een enorme prijsstijging. En die ik eigenlijk ook niet goed kon uitleggen. Maar, ja. Dus is de les dat jullie dat misschien nog iets beter kunnen inmasseren. Ja, ik denk dat een heel mooi puntje is om daar dieper op in te gaan en dat te optimaliseren. Van, wat betekent het voor jou op het moment dat je zo'n bericht krijgt? En hoe zorgen we ervoor dat je begrijpt wat er gebeurt? Ja, en ik weet je, als het gaat om een tientje per maand meer, dan is het misschien niet zo punt voor mij. Maar dat was maar ook in de periode dat de prijzen enorm aan het stijgen waren als gevolg van de oorlog in Oekraïne. En dan, als het dan ineens met €100 per maand omhoog gaat, dat is een significante prijsstijging. Ja. Dan moet je misschien wel iets meer doen in je klantcommunicatie dan als het gaat om een tientje of om een kleiner bedrag. Ja. Wordt meegenomen. Als je zo'n slimme meter hebt, zoals hij er zo wel heeft, is het dan net zoals ik bijvoorbeeld nu kan bij mijn zonnepanelen zien wat er op dit moment wordt opgewekt? Is het zo nauwkeurig of wat kun je er precies mee? Op dit moment is het, als je een slimme meter hebt, dan halen we 1 keer per maand je meterstand op. En eigenlijk voor je jaarnota of op het moment dat je verhuist. Dus je kan nog niet heel accuraat zoals met je zonnepanelen zien wat je echt op de minuut gebruikt. Dus we zijn natuurlijk wel aan het verkennen van wat kunnen we nog meer? Hoe frequent ga je dat doen? En dat is wel een grote uitdaging in onze systemen. Dus we proberen eigenlijk op dit moment zo consistent mogelijk de maandstanden op te halen. Zodat we in ieder geval een energieverbruik, een energierapport kunnen genereren. Ja. En is het ook uit te spitsen naar verschillende groepen bijvoorbeeld in huis of verschillende plekken? Dus dat ik dat ik kan zeggen, tegen mijn dochter, jij zit weer veel te lang te douchen, zie ik hier op de slimme meter? Of is het wat Nee. Dit vraag voor vrienden. Je kunt tegen jouw vriend zeggen dat... nee, op dit moment is het echt dat we dus de meterstand die jij normaal zelf afleest van je domme meter, zoals je net in het filmpje zag. Domme meter, vind ik een mooi woord. Hè? Ja, dus het komt er wel zo beschreven, slimme meter versus domme meter. Normaal lees je die van je warmtemeter af en dan kun je in je energie-app of met mijn foto van een browser kun je dat invullen op de verbruikskalender. Dus eigenlijk leest die alleen... houdt hij je verbruik bij op basis van de meterstand die jij doorgeeft. Nou, met een slimme meter haalt het 1 keer in de maand op. Dus eigenlijk kun je daar heel globaal een maandverbruik mee illustreren. Dus zover is het nog niet. En het klinkt alsof jouw ambities wel een stuk hoger liggen en specifieker. Nou, ik denk dat we niet kunnen negeren dat we in een maatschappij leven waar heel veel slim is. Denk aan een smartwatch die je voor je gezondheid gebruikt. En we willen natuurlijk samen in deze energietransitie onze klanten wel goed meenemen. Van hoe ga je nou spaarzaam om met verbruik, met de energie? Ja. Zo'n slimme meter kan je natuurlijk wel helpen met zo'n energierapport. Om in ieder geval bewust te zijn van je verbruik. En dan te kijken van hoe zou ik daar eigenlijk in kunnen verlagen? Of op welke momenten gebruik ik nou heel veel energie? En dat wil je natuurlijk wel. Precies. Ja. Want jij hebt dus zonder en met meegemaakt. Heb jij daar voor jezelf verschil in gemerkt? In hoe je omgaat met je energieverbruik? Nee, maar dat is misschien ligt meer aan mijzelf dan aan de slimme meter. Hele eerlijke reflectie bij jou. We kunnen even kijken. Zit daar het team YouTube zit daarachter? Of er een vraag is binnengekomen waar we met dit tafelgezelschap iets mee kunnen? Ja, vertel maar. Nou, eigenlijk voelen je het publiek al vrij goed aan, Renze. Want een van de vragen ging dus over wanneer krijg ik mijn actieve slimme meter. Oh ja. Nou, die is al beantwoord, eind 2026.
En de andere vraag gaat dus over, kan ik per uur inzien wat mijn verbruik is? Nou, Susie gaf daar net ook al een goed antwoord op. Dat de ambities misschien anders zijn, maar op dit moment wordt het per maand ingelezen. Ja. Oké. Ja, en allereerst, Renze, is het een genot om naar jou te kijken om te zien hoe het gesprek leidt over stadswarmte, terwijl je het afgelopen vrijdag nog over de Staalmusshow had en Gerard Joling. Dat is ontzettend leuk om mee te krijgen. En om niet te zien of het een compliment is of niet. Maar goed, dat is een compliment. Ik krijg er warm van en dat geeft me energie. Maar inderdaad, er komen vragen binnen zoals van John Jacks. Die stelt de vraag, waarom gebruiken jullie geïsoleerde stalen buizen in plaats van kunststofbuizen? Stalen buizen roesten in de grond en gaan lek en kunststofbuizen niet. En qua prijs ben je met kunststofbuis goedkoper uit. Die vraag komt binnen. Kijk, dat lijkt wel mooi vooraf. Ja, nou, hier staat hij, hè? De stalen buis met geïsoleerd. Ja, wij kiezen voor deze buis voor het stukje duurzaamheid. Hij is goed geïsoleerd, harde buitenmantel, staal. Er kan hogere temperaturen aan, meer vermogen. En het roesten? Ja, er zit een stukje lekdetectie in. Dat zijn de draadjes die je hier ziet. Daarmee kunnen we detecteren of het water van buiten naar binnen of van binnen naar buiten gaat. En als dat zo is? Nou ja, dan moeten we repareren. Mm-hmm. En daarom zit de detectie er ook in, om vroegtijdig bij te zijn, om grotere schade te voorkomen. En deze meneer denkt, waarom niet kunststofbuizen? Kunststof kan tot een beperkte temperatuur. Oké, dat is de reden. Ja, de hoofdreden. Nou, goed man. Ja, wil je nog wat zeggen? Ja, nog een vraag kwam binnen bij jou, toch? Nee, ik heb die eigenlijk nu allebei al beantwoord. Ja. Nou, dan even een oproepje, want we zijn nog, pak een beet, 18 minuten live. Dus mensen kunnen nog steeds vragen insturen. Dat doe je gewoon via de chat. Dat is handig, want iedereen kijkt ook via YouTube. Dus kijk even rechts op het scherm. Vul je vraag in, zoals dus onder andere John Jacks of Erwin Pfeiffer. En dan proberen we onder leiding van Renze die vragen nog beantwoord te krijgen voor het einde van de uitzending. Kom ik er straks even terug. Alright, dan sluiten we dit onderdeel af. Dan bedank ik Ralf en Susie. En dan gaan we naar het onderdeel duurzaamheid. Ja, Ahmed is weer terug. En daar is ook aangeschoven Gina Bagwandas. Welkom. Dankjewel. Vertel jij eens even, want jij bent toch het nieuwe gezicht aan tafel. Wat doe jij precies en wat drijft jou daartoe? Nou, ik ben Gina en binnen Vattenfall hou ik me bezig met de duurzaamheid van onze warmtenetten. En ik vind het heel fijn dat ik met mijn werk concreet kan bijdragen aan aardgasvrij Nederland. Kijk, en waarom vind je dat zo fijn? Waarom is het belangrijk voor je, de duurzaamheid? Nou, duurzaamheid is voor mij niet meer dan vanzelfsprekend. We leven in een wereld waar we als mensen steeds meer en meer en meer willen. Die meer en meer en meer behoefte wordt op dit moment voornamelijk ingevuld door vuile bronnen. En om een generatie of de generaties na ons nog een wereld achter te laten voor hun, is het belangrijk dat we die meer en meer behoefte gaan invullen met duurzame energie. En ook al is het een druppel op een gloeiende plaat, ben ik blij dat we in ieder geval vanuit Vattenfall Warmte kunnen bijdragen aan duurzame warmte voor klanten thuis. Kijk, wat goed. En duurzaam is natuurlijk een mooi woord, maar ook het gevaar is dat het een beetje een containerbegrip is. Wat betekent het precies dat stadswarmte duurzaam is? Nou, in de eerste 2 onderdelen is al veel uitgelegd hoe stadswarmte werkt. Van oudsher kennen waarschijnlijk de meeste mensen een gasketel thuis. Die gasketel zorgt voor warm water. Bij stadswarmte gaat het voornamelijk, wordt die warmte op een grote energiecentrale opgewekt. En die warmte die komt dus door goed geïsoleerde transportbuizen, die komt dus binnen bij jou als klant. En die warmtecentrale, die is voornamelijk warmte van bijvoorbeeld een afvalverbrandingsinstallatie of warmte die vrijkomt bij het produceren van elektriciteit. En het stukje duurzaam dat daarbij komt, is dat we op dit moment werken aan duurzame warmtebronnen. Ik ga een concreet voorbeeld geven op onze Diemencentrale die recent gebouwd en getest is bijvoorbeeld de elektrodeboiler. Dat is niets anders dan een hele grote waterkoker, toch wel 1000 keer zo groot dan de waterkoker die je waarschijnlijk thuis gewend bent. Mm-hmm. Maar zo'n elektrodeboiler die wekt dus duurzame warmte op momenten dat de zon schijnt en of de wind hard waait. En dat is dus een vorm van een duurzame bron. En er zijn nog veel meer, maar we komen er straks op terug. Jij zou daar een half uur over kunnen vertellen, heb ik zo. Nog wel langer waarschijnlijk. Dat is mooi, dat enthousiasme. Niels, ik heb begrepen, jij hebt duurzaamheid ook wel hoog in het vaandel staan. En jij zou heel graag je CO2-verbruik willen laten berekenen. Klopt dat?
Ja, ik ben misschien iets algemener wel benieuwd van... ik ben inderdaad inwoner van Amsterdam-Eiburg. En je vertelde net dat jullie bezig zijn met duurzame alternatieven om energie op te wekken. In dit geval warmte. Maar misschien een hele concrete vraag, maar hoeveel CO2 wordt nu vermeden qua uitstoot door het gebruik van stadswarmte ten opzichte van gas? Kan je daar iets over zeggen? We hebben ook een filmpje. Wil je die eerst even laten zien? Oké, laten we eerst even naar het filmpje kijken. Hoe kan ik mijn CO2-uitstoot berekenen? Om je CO2-uitstoot te berekenen, heb je je jaaroverzicht nodig. Deze kun je vinden in de Energie-app, in Mijn Vattenfall, of als je daarvoor gekozen hebt, krijg je die 1 keer per jaar per brief. Ook heb je het warmte-etiket nodig. Die kun je vinden op onze website. Zoek op je jaaroverzicht het getal op dat uitgedrukt is in gigajoule. In dit voorbeeld is dat 39,20 gigajoule. Op het warmte-etiket zoek je jouw regio op en je neemt de CO2-uitstoot per gigajoule. In dit voorbeeld zien we dat in Amsterdam, Zuid en Oost het aantal kilo CO2 per gigajoule 24,4 is. Vermenigvuldig nu jouw verbruik in gigajoule met het aantal kilo CO2 per gigajoule. De persoon in dit voorbeeld stoot dus 956,48 kilogram CO2 per jaar uit. Wist je dat stadswarmte gemiddeld 62% duurzamer is dan een woning die gestookt wordt met een hoog rendement CV? Nou, je moet wel even de rekenmachine erbij pakken thuis, begrijp ik. Maar de rekensom is niet heel ingewikkeld. Dat betekent dat het 62% minder uitstoot is. Gemiddeld, ja. Gemiddeld. Elk stadswarmtenet heeft natuurlijk zijn eigen bron. Bijvoorbeeld die warmte van de afvalverbrandingsstallen. Ja, en in dit voorbeeld zagen we dus een woning die is aangesloten op het warmtenet van Amsterdam Zuid en Oost. En die wordt dus gevoed door de elektriciteitscentrale. En elk warmtenet heeft zo dus zijn eigen bron, zijn eigen duurzaamheidswaardering en daarmee dus ook zijn eigen CO2-uitstoot. En vanuit de overheid zijn we in ieder geval verplicht om elk jaar deze CO2-uitstoot te publiceren voor elk warmtenet. En dit is dus ook te vinden op onze website. En dit is dus de CO2-uitstoot van nu, maar we werken dus in ieder geval hard eraan dat die uiteindelijk naar 0 gaat. Ja, want dat roept dan bij mij wel de vraag op van hoe ga je dan die stap zetten? Want als het, dan heb je dus ook nog wel een aantal stappen te zetten. Zeker, we hebben nog een lange weg te gaan, maar gelukkig zijn we er nu al mee bezig. Een van de dingen die ik net opnoemde was dus de elektrodeboiler. Maar met zo'n elektrodeboiler zijn we er nog niet, want de wind waait niet de hele dag hard, gelukkig. En de zon schijnt helaas niet de hele dag. Waarom? Nou, ik zou het zelf ook heel fijn vinden als de zon de hele dag zou schijnen. Maar helaas is dat niet zo. Er zijn wel andere duurzame bronnen waar we nu dus aan werken. Een voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld geothermie. Misschien een begrip die niet voor iedereen die je dagelijks hoort. Dat is niets anders dan aardwarmte uit de bodem. Dus daar wordt er nu ook aan gewerkt. Het zijn geen bronnen die je binnen een dag realiseert. Er gaan heel veel jaren in zitten. Dat is een vorm van een duurzame bron. Maar denk ook aan bijvoorbeeld restwarmte uit datacenters. Als mensen zijn we constant bezig met foto's maken, video's maken. Dat alles moet worden opgeslagen in een cloud. De datacenters die heeft heel veel machines die de hele dag aanstaan. Die dus ook heel veel warmte ontstaat uit die datacenters. En die wordt dus nu afgekoeld als die niet wordt gebruikt om woningen mee te verwarmen. Dat is een vorm van duurzame energie. En de laatste waarmee we ook hard bezig zijn, is dus aquathermie. Ook weer zo'n begrip. Denk bijvoorbeeld, we zijn allemaal lekker aan het douchen, hopelijk 1 keer per dag. En daar ontstaat er dus ook dichtbij bijvoorbeeld een rioolwaterzuiveringsinstallatie. Heb je dus ook warmte die je dus kunt gebruiken. Dus op die manier zijn we dus bezig met het ontwikkelen van deze bronnen. Ja. Maar ik heb daar ook wel een vraag over. Ja. En ook die hoor ik ook wel van mensen bij mij in de wijk. Ja. De eerste is als je van de mensen die nu niet op de stadsverwarming zitten en die dan die keuze zouden hebben, die zouden zeggen, ja, maar voorlopig komen we dan op een installatie die nog op gas zit. Dus is dat nou een stap vooruit? Hè? Dus dat is al de eerste vanuit de huidige situatie, dat die met centrale nog op gas is. En bij de volgende zeggen ze, dus, als ik deze plannen over verduurzaming hoor,
want die heb ik natuurlijk ook wel verteld aan ze. Dan zeggen ze, ja, datacenter, hoe lang is dat eigenlijk, blijft dat eigenlijk zo draaien? Is dat wel de toekomst? En bovendien, het gebruikt heel veel elektriciteit. Moeten we dat wel willen? Dus er zijn, en ook de vraag, wanneer wordt dit eigenlijk allemaal dan gerealiseerd? Want dit klinkt best wel op lange termijn. Zo'n kritisch straatje waar jij woont, Marjan. Nou, best wel, ja. Dat is toch wel logisch dat de mensen op een manier erover hebben. Ja, hartstikke goed, Kees, ja. Er zijn heel veel vragen, maar ik begin met die eerste. Klopt inderdaad, de Diemencentrale is dus een elektriciteitscentrale die gevoed wordt met gas. Maar het hoofddoel van die elektriciteitscentrale is natuurlijk het produceren van elektriciteit. En daarbij komt er dus ook een stukje warmte vrij. De mensen die een gasketel thuis hebben, die gasketel wordt echt speciaal ingezet om warmte te maken. Dus vandaar dat je met een woning aangesloten op een stadswarmte al 62% duurzamer bent dan als je je woning is aangesloten op zo'n cv-ketel. Dat is de eerste vraag. En de tweede vraag, ja, die datacenters. Moeten we als mensen dan even stoppen met alle foto's en video's, et cetera, die we maken? Dus die zijn er. En hoe mooi is het dan als je die warmte dan kan inzetten om je woning te verwarmen in plaats van dat te gaan afkoelen. Ja, en dan dus ik heb er zelf ook echt geloof in. Maar dan de vraag, wanneer vindt dit allemaal plaats? We zijn er op dit moment als bedrijf. Ahmed kan dat beamen. En dat is een hele goede vraag, denk ik. Hè. Dit is ook onderdeel van onze missie, hè? Een missie van Vattenfall, waarin wij uiteindelijk naar een 0 CO2-uitstoot willen in 2040. En alle plannen die we maken, kijken we van, wat is haalbaar? Wanneer is welke technologie volwassen genoeg om ingezet te worden? En wat moeten we doen om uiteindelijk de technologie in te zetten in onze stadsverwarmingsnetwerk? Dat is een van de dingen die Gina zojuist benoemde. Geothermie is echt wel een serieuze bron, waar we echt een basislast, dus een basiswarmte kunnen leveren voor onze stadsverwarmingsnetten. Maar zou je het dan ook al zo concreet soort een mijlpaal kunnen zetten van over 5 jaar zitten we op 80% duurzaam, waar je nu op 62 zit? Want dat is, proef ik ook een beetje uit het concretiseren van die lange termijn stip aan de horizon. Precies. Wat is die tussen? Nou ja, dat is een hele goede vraag. Hè? Dus die stappen die hebben wij ook willen. Alleen tegelijkertijd, je bent afhankelijk van zoveel factoren in om dat te realiseren. Waarin met name zit is, wij als warmtebedrijf hebben 3 doelen. Een van de eerste doelen is betaalbaarheid. Hebben we het begin van het programma over gehad. Tweede is betrouwbaarheid. Dus dat je ten alle tijde warmte hebt. En laatste is duurzaamheid. En die probeer je continu te balanceren. Je kan niet zeggen, ik ga alleen maar duurzamer, waardoor het niet meer betaalbaarder is. Dus die balans te vinden, dan moet je met alle verschillende stakeholders in gesprek. Lokale overheden, nationale overheden, met je klanten, van hoe gaan wij deze transitie vormgeven. Warmte is 1 schakel van de hele energietransitie hier in Nederland. Dus je moet dat continu balanceren. Dus het is geen makkelijke vraag waar je stelt. Maar tegelijkertijd zie je zo hoe enthousiast ons team is om uiteindelijk wel invulling te geven aan deze immens complexe vraagstukken. Ja, want die betaalbaarheid, dat is ook natuurlijk een ding wat speelt. Hè? Want dit klinkt natuurlijk, ik vind het wel heel mooi, deze duurzame oplossingen, maar het klinkt dat het echt behoorlijk duur is om dat uit te voeren. We krijgen gelukkig goed support van de overheid. Want dit wil je natuurlijk als klant allemaal niet erbij krijgen. Dat is mijn punt wat ik probeerde zojuist aan te geven. Je moet die balans behouden, dat het betaalbaar blijft, maar tegelijkertijd willen we een mooie wereld achterlaten voor onze kinderen. En dat is niet wij als private bedrijf kunnen dat niet onze eentje oplossen. Dat is iets echt een maatschappelijke vraagstuk waar we met de overheid gezamenlijk over hebben. Van hoe kunnen we dit zo realistisch mogelijk uiteindelijk inzetten. Misschien dan nog 1 vraag daarover. Want hoe kijken jullie dan in dat opzicht aan naar decentrale opwerking? Hè? Met bijvoorbeeld energiecoöperaties in wijken. Of misschien dat is een wat bredere vraag dan alleen warmte. Maar juist omdat het zo'n complex vraagstuk is, hoe kijken jullie daar dan naar? Nou ja, uiteindelijk, zoals ik heb het gevoel dat je iets meer begrip van hebt. Maar wat ik zie is in de warmtewet heb je verschillende mogelijkheden in de toekomstige warmtewet. En die energiecoöperatie is onderdeel van die warmtewet waarin gefaciliteerd wordt om daar met decentrale oplossingen te werken. Maar wij als Vattenfall... Even voor de leken, decentraal is bijvoorbeeld dat je thuis een leverancier wordt eigenlijk. Ja, een lokale groepje, een buurt die met elkaar nadenken over een bepaalde warmtebron samen te investeren. Wij als warmtebedrijf zijn met name gefocust op dat
grote gebieden als het ware, waarin wij uiteindelijk die stadsverwarming uitrollen. Maar daar hebben we wel uiteindelijk iedereen bij nodig. Ja, dus je moet aan die buren vragen, ja, wat heb je ervoor over dan? Dus 80% duurzaam, maar wil je dan ook 2 keer zoveel betalen? Zelf ook niet. Niemand wil dat graag. Je moet uiteindelijk proberen die balans te hebben. Hè? Want we hebben niet alleen het vraagstuk rondom warmte. Hè? Maar als je eigenlijk die hele energievraagstuk kijkt, dat is immens en complex ook. Zeker. We gaan nog een paar vragen doen die via de YouTube-stream zijn binnengekomen. Team YouTube, kom maar op, zou ik zeggen. Yes, ik heb nog een vervolgvraag ook van John Jacques op de kunststofbuizen. Daar is eigenlijk... Geef niet op. Hij geeft niet op. Maar dan weet hij het straks wel. Kunststofbuizen kunnen ook 90 graden aan, die jullie meestal gebruiken. Dat is even de korte vraag. Ja, en dan krijg ik een vraag voor Ralf, denk ik, die inmiddels niet meer aan tafel zit. Rens, ik geef je vast ook de volgende vraag mee, want volgens mij heb je nog maar 6 minuten. En dat is een hele interessante, want Ahmed die is natuurlijk de hele week bezig om het bedrijf te runnen. Maar er speelt natuurlijk ook op de achtergrond iets best wel groots. En dat noemen wij de wet collectieve warmte. En dat is ook iets wat de buitenwereld bereikt heeft. Waar men zich mee bezighoudt. Dus Sonja Morel die vraagt: hoe groot schat u de kans in dat de overheid de warmtenetten gaat privatiseren? Gaat privatiseren? Publiceren bedoel je? Nee, privatiseren. Privatiseren, okay. Dus dat de overheid, dat is nu een beetje het idee, dat de overheid 51% publiek belang inneemt bij de warmtebedrijven. Dat kan op veel methodes. Maar hoe staat Vattenfall daar nou in? En hoe groot schatten wij de kans als Vattenfall dat wij uiteindelijk in overheidshanden komen? Dat is in elk geval de vraag van Sonja. Ik denk aan Ahmed. Kijk. Een hele goede vraag en een actueel vraag. Voor de meesten speelt die warmtewet, die WCW, dat speelt nu op dit moment. Het zou de bedoeling zijn dat het in de Tweede Kamer voor de kerstvakantie al behandeld zou worden. Het is meerdere keren naar achteren verschoven. Lang speelt al sinds halfwege 2022. Hè? Ja, het speelt echt een hele lange periode speelt dat. En een belangrijk element, zoals net zojuist werd gezegd, is dat in de WCW gefocust wordt op dat er meerderheidsaandeel in een publieke handen komt. Wij als Vattenfall zijn daar geen voorstander als private onderneming. Wij vinden dat je daar al knoppen, de juiste instrumenten al voor hebt om daar de juiste sturing op te geven. Maar uiteindelijk is de minister aan zet om daar iets van te vinden. Er is 2 weken terug is een verkenner, een paar maanden geleden is al een verkenner aangesteld door de minister om langs alle stakeholders te gaan en te onderzoeken hoe zij naar die WCW kijken en hoe we uiteindelijk die warmtetransitie weer op gang kunnen helpen. Die heeft een advies uitgebracht en nu is het aan de minister om met een plan te komen hoe we uiteindelijk uit deze lok uitkomen eigenlijk. Ja. Want de hele warmtetransitie staat op dit moment stil. Wij focussen op die betaalbaarheid met de huidige klanten. Dus daar zetten wij ons voor in op dit moment. Maar dus wel met de regie in eigen handen, niet met een meerderheidsbelang voor de overheid. Wat jou betreft. Dat is wat wij nu hebben gezegd. Maar tegelijkertijd is wel het sentiment van de WCW dat het warmtebedrijven in publieke handen komen. En als dat de richting is, dan willen wij altijd in gesprek met de overheid. Maar hoe zij dat dan voor zich zien. Oké, duidelijk. Is er nog een andere vraag om te behandelen? Zit er de druk over in over? Ja, we hebben nog even kijken hoor. We hebben nog een 2-tal vragen. Eentje die is van Ida van Amerongen. Is het energiezuiniger en of goedkoper om een thermostaat 's avonds terug te zetten of constant te laten? En de andere vraag, dat ging over de slimme meters. Dat pak ik heel even terug. Dat is die van Yumi Mun. Ja, dus ik heb ook een slimme meter thuis, maar krijg niet de maandelijks verbruikinformatie. Waarom is dat en wat moet ik doen om die informatie te krijgen? En waarbij we aangaven, 2026 is het overal actief, eind 2026. Ja. Maar nu is wel even de vraag van hoe krijgen we dat actief als ik al een slimme meter heb? Hij krijgt nog niet zijn maandverbruik. Oké. Ja. Dat lijkt me een vraag voor Susi, maar die heeft... heb jij nog een microfoon, Susi? Is de microfoon nog aan? Dan ben je alleen maar weer druk op uitoefenen, Renze. Er komt nog een bericht achterna met: ik wil liever een antwoord nu. En dat is echt letterlijk net doorgekomen. Het is net als bij mijn kinderen. Je kunt niet altijd meteen krijgen wat je wilt. Dat blijft altijd... Maar je altijd wel even doen. Susie, jij gaat even staan. Ja, vertel. Ja, dus als ik het goed heb begrepen, heeft de klant een slimme meter, maar die zit niet zijn maandverbruik. Precies. Correct, oké. Dat komt al vaker voor, dat een klant een slimme meter heeft, maar niet zijn maandverbruik ziet. Om je maandverbruik goed te kunnen zien in de vorm van een energierapport heb je 2 opeenvolgende standen nodig. Dus het houdt in dat je maandelijks 2 keer, of althans
begin van de maand, aan het einde van, of begin van de nieuwe maand, heb je gewoon een meterstand, moeten wij succesvol ophalen. Als dat niet lukt, kunnen we ook niet dat energierapport opmaken. Dus het kan zijn dat de klant eerder een energierapport heeft ontvangen en dan een maand niet, omdat bijvoorbeeld de stekker van de slimme de meter niet in zat of het bereik was net even wat minder in de wijk. Ja. Maar het kan ook zijn dat de slimme meter misschien defect is of dat die in storing is gezet door ons, omdat we zien dat het niet lukt om de meterstanden op te halen. Dus we adviseren klanten ook altijd om contact op te nemen en dat we dan samen kunnen kijken van hoe kunnen we zorgen dat jij je maandverbruik weer kan zien. Kijk, helder. Dankjewel. Ja. Dan denk ik dat we het hierbij gaan houden hè, voor vragen en überhaupt voor dit café. Ik vond het wel, wat vonden jullie ervan? Ik vond het wel gezellig. En informatief. Dus goed gedaan allemaal zou ik zeggen. En misschien is er ruimte voor vervolg. Is er nog iets wat je afsluitend wil zeggen? Ahmed, tegen Ja, zeker. Ik wil allereerst jullie bedanken dat jullie de tijd en moeite hebben genomen om met ons in gesprek te kunnen. Want dat was het doel van een warmtecafé. We hebben vaak over de warmteklanten, maar nu is het net de warmteklanten. Dus ik ben hartstikke tevreden dat wij dit gesprek hebben kunnen voeren. En tegelijkertijd, dit is een start waarin we komend jaar willen oproepen aan onze klanten. We gaan een klantenpanel opzetten en meld je aan daarvoor. Er gaandeweg vanuit het team van Marjolein nog wel wat informatie komen. Ja. Maar we gaan er wat moois van maken om uiteindelijk die warmtetransitie door te laten gaan. Om een steeds duurzamere toekomst tegemoet te gaan. Zo is dat. Mooi gesproken, dankjewel. Nou, de meneer met die kunststofbuis, die moet maar even gewoon een kopje koffie met Ralf gaan plannen, denk ik, om daar eens even goed over te gaan bomen. Dan wil ik jullie allemaal heel hartelijk bedanken. En jullie natuurlijk ook thuis voor het kijken. En wellicht tot een volgende warmtecafé. Dankjewel.